Hallo allemaal, welkom op mijn kanaal. Ik ben Lema. Vandaag heb ik een heel aparte video, zoals je kan lezen beneden. Voor mijn Lingala mensen, sorry. Ik ga deze in het Nederlands doen. Het is makkelijk voor mij om een verhaal te vertellen in het Nederlands. Zoals je kan zien heb ik een storytime vandaag voor jullie. Ja, weet je, hoe ben ik erop gekomen? Nou, mijn girl Jenny van So Jenny Lashes, So Jenny. Ik laat haar YouTube kanaal beneden. Zij begon ermee, tenminste, bij haar heb ik het voor het eerst gezien, een storytime, maar zij doet het in het Frans. En ja, het leek me best wel grappig, het leek me best wel leuk. Ik dacht van ja, weet je, ik ga het ook proberen. Even kijken hoe het bevalt, of mijn abonnees het mee eens zijn of niet. Maar ja, in ieder geval, ik heb vandaag voor jullie een leuk verhaal. Zoals ik kan lezen, het gaat over mijn docent. Mijn docent rekenen, wiskunde, hoe je het ook wel wil noemen. Het was op op mbo. Ik deed mbo, normaal moest ik niveau 4 doen, maar die opleiding was niveau 3, 2 jaar en 1 jaar niveau 4. Ik deed bedrijfsadministratie in Utrecht. Dus ja, eerste jaar ging goed. Ja, niks aan de hand. Ik ben altijd wel een goede leerling geweest, dus alles ging goed. Tweede jaar ging ook goed aan het begin, maar aan het einde werd ik ziek. In 2011 werd ik ziek, had ik psychose gekregen, of hoe je het ook moet noemen. Dus ik had een soort van burn-out of wat dan ook in psychose. Ik wist toen niet eens wat het was. Ik was ziek geworden, dus ik kon mijn opleiding niet afmaken. Tenminste, niveau 3 kon ik niet afmaken. Ik had dus geen diploma van niveau 3. En je moest eerst niveau 3 diploma halen voordat je naar niveau 4 kon gaan. En ik had het niet. Maar ik had zulke lieve docenten. En omdat ik ook een goede leerling was, ook al zeg ik het zelf. Ook omdat ik zo'n goede leerling was. En mijn mentor die had een burn-out gehad daarvoor. Dus die wist wat het was. Dus hun allemaal hadden me een kans gegeven. Ik mocht over naar niveau 4. Maar ik moest eerst al mijn vakken van niveau 4, wat ik miste, allemaal halen. Van niveau 3, sorry, moest ik allemaal halen. Voordat ik naar diploma van niveau 4 kon krijgen. Dus ik was helemaal blij, dit en dat. Ik ging naar niveau 4, laatste jaar. En toen kregen we opeens een nieuwe docent. Van wiskunde, nee, rekenen was het. Want in 2012 hadden ze een regeling dat iedereen rekenen in het pakket moest hebben. Je moest een diploma van rekenen, weet ik veel wat. En wij waren de proefjaar, zeg maar. Dus we hadden docententekort, dus we kregen een nieuwe docent. En dat was de donkere man. Ik was helemaal blij, donkere man, leuk, dit, dat, bla bla bla. Maar die man was racist of zo, tegen zijn eigen ras. Ik weet niet hoe je dat zegt, maar hij mocht geen donkere mensen. En weet je, ik moest heel vaak weg, omdat ik afspraak had met psychiater en dat soort dingen, psychologen, weet ik veel wat. Wat normaal is. Maar meestal viel het in zijn les, weet je wel. Ik weet niet of ik dat expres deed, omdat ik best wel goed in rekenen was, weet je wel. Maar het viel in ieder geval in zijn les. En één keertje was ik weggegaan, ik had een afspraak, ik had hem gezegd, ik had hem tijdelijk gemaakt, luister, dit is aan de hand, dit bla bla bla. Ik had hem gezegd, toen ben ik weggegaan. Deze man bleef gewoon achter mijn rug praten van, ja, sommige mensen komen hier alleen om te chillen, ze hebben geen eens een echte afspraak, maar ze gaan steeds weg. Ze willen hun diploma niet halen, ze doen niks met hun leven, bla bla bla. Hele onzin in ieder geval. En ik had een hele goede vriendin in mijn klas, een Turkse meisje. En toen zij dat hoorde, ze was boos. Maar dan ook echt boos. Ze zei tegen hem, hoe kunt u zich zo gedragen? Ze was net hier, als u iets tegen haar hebt, kon je dat toch tegen haar zeggen, voor haar gezicht. En ze ging tegen hem tekeer, ik weet het niet, ik was er niet bij, ik heb het maar gehoord. Maar de volgende dag kwam ik terug en mijn vriendin dus vertelde het me. En ik was woedend. Weet je, ik heb nog nooit echt een probleem gehad met docenten. Ik ben altijd wel een lievelingetje van docenten geweest, weet je wel. Maar die man, ik was blij om hem te krijgen, maar hij was niet blij om mij te krijgen, blijkbaar. Dus het klikte niet. Dus de volgende dag, ik ging naar hem toe. Ik zei, meneer, wat is dat voor gedrag? U bent
sorry, u bent een docent, u bent een grote man, hoe kunt u zo achter mijn rug om praten? Dus ik was boos op hem, ik ging hem uitleggen van dit kan niet. En toen, weet je wat hij zei? Hij zegt zo van, Louange, je moet niet mensen tussen ons laten komen. Mensen willen ons alleen maar uit elkaar halen. Mensen willen ons breken, mensen willen bla bla. En heel onzin. Ik zei oké, is goed. Maar ik had een andere vriendin, ook een donkere meisje in een andere klas. Blijkbaar met haar klikt het ook niet. Met alle donkere mensen klikt het gewoon niet. Buiten donkere mensen, ook andere blanke mensen. Die man was gewoon een rare man. Ja, dus die man was gewoon heel raar. Ik weet niet wat er aan de hand was met hem. En ja, hij kwam van een andere school. Dat was in Amersfoort volgens mij. Het was techniekschool. En was techniek toch? Of land? Nee, van die... hoe heet dat ook weer? Van die soldaten, hoe heet het ook alweer? In ieder geval, hij kwam van de mannenschool af en daar moest hij streng zijn, weet je wel. Maar in ieder geval, ik begreep hem echt niet. Ik weet niet wat zijn probleem was. En één keertje was waarom die mij ook niet mocht, was, kijk, we waren in de les en hij gaf een sommetje, geeft hij antwoord, een berekening en antwoord, maar die hele berekening en die antwoord klopte gewoon niet. En ik ben best wel goed in rekenen en wiskunde, dus ik had mijn mond niet dicht. Dus ik zeg tegen hem, meneer, het klopt niet. Zegt hij, ja, als je het beter weet, kom dan naar voren. Ik zeg, oké, prima, ik kom naar voren. Maar dat mocht, weet je, dat had hem iets gedaan of zo. Want ik ging naar voren, ik ging berekenen, alles, bla bla bla, en antwoord erop. En toen zei hij, oh ja, je klopt, ik heb een foutje gemaakt, je hebt gelijk. Maar blijkbaar had het hem niet goed gedaan, of hij schaamde zich, of weet ik veel wat. Maar het ergste was, ze hadden een vergadering, alle docenten. Die man heb ik maar een paar maanden gehad of zo. Ze hadden een vergadering en hij had het lef om tegen al die docenten te zeggen van Louange moet niet haar diploma krijgen. Louange is een slechte leerling. Louange doet het allemaal niet goed. Louange dit, Louange dat. Heel slecht over mij praten. Terwijl al die docenten weten dat ik een hele goede leerling was. Ik maakte geen grap op ROC. Ik ging ervoor echt, weet je wel. Dus al die docenten zeiden nee, kan niet, want Louange is een hele goede leerling, ze is goed in boekhouden, ze is goed in alles doet ze goed. Ook al is ze niet goed in ergens in, ze gaat ervoor, weet je. Ik ga leren, mijn huiswerk, maar alles. Dus al die docenten waren tegen hem. Maar mijn mentor kwam tegen me zeggen. Want ik ging naar mijn mentor van, luister meneer, het klikt niet tussen ons, weet je wel. Als u iets hoort of wat dan ook, die man is gewoon heel raar tegen mij. Toen zei mijn mentor van, je bent niet de enige, andere leerlingen hebben ook gezeurd bij hem, bij andere docenten, dit en dat. Waarschijnlijk gaat hij weg. Oeh, meisje, ik was blij. Ja, ik was echt blij dat hij wegging. Dus ja, ik weet niet, uiteindelijk kregen we onze mentor of zo die ons wiskunde gaf, wat dan ook. Maar ik ben nog nooit zo blij geweest dat er iemand ontslagen werd. Hij was echt vervelend, heel vervelend. Hij mocht mij gewoon niet. En niet alleen ik, hij mocht heel veel leerlingen niet. Dus ja. Nou, dat wou ik even met jullie delen. Dat was het. Ik weet niet of jullie zulke video's wel leuk vinden. Laat me weten. Ja, zet een comment beneden. Deel deze video. Like deze video. Als je het niet leuk vindt, hoor ik het ook graag. Dan doe ik het niet meer, weet je wel. Ik doe het voor jullie. Dus als jullie het niet leuk vinden, doe ik het niet meer. Maar als jullie nog meer van zulke verhalen willen horen, hoor ik het graag. Dan, ja, ik moet wel goed nadenken, want ik heb niet zo'n bijzondere leven, hè. Nee, grapje. Maar ja, dan moet ik even goed nadenken wat ik allemaal wel vertellen en wat niet, weet je. Sommige dingen zijn privé, ga ik niet delen op internet. Dus ja, ik hoor het graag. Oh ja, als je deze haarlook wil zien, hoe ik het heb gecreëerd. Ik heb een andere video, die komt eraan. Ja, als die uit is, laat ik de link beneden, sorry. Dat was het een beetje. Dus, als je het leuk vond, deze video, vergeet niet te liken. Als je nieuw bent op mijn kanaal, abonneer je. Deel deze video, laat een comment beneden en feedback is altijd welkom. Nou, dan zie ik je graag in de volgende video. Bye bye! Wow!